Ik ben Shirley González Asensio. Ik loop stage bij Dutch Road Media en ik zit in mijn derde jaar van Creative Technologies. Mijn naam is Natasja Palsen. Ik ben de directeur van Dutch Road Media en van 4DR Studios. Dutch Road Media is een specialist in augmented reality en 4DR Studios is een filmstudio voor volumetric video. Wij werken heel graag met studenten van Sint Lucas. Aan de ene kant omdat ze de skills hebben die wij nodig hebben, namelijk ze kunnen heel goed in 3D denken. En aan de andere kant omdat het gewoon hele fijne mensen zijn om mee te werken. Bij Creative Technologies doen we heel veel met technologie, media, vormgeven. Daarbij horen concepten bedenken en creatief denken. Ik hou me tijdens mijn stage bezig met het design van een nieuwe website van Dutch Road Media. En daarnaast doe ik ook nog kleine 3D-opdrachtjes, omdat ik hierachter ben gekomen dat ik dit heel erg leuk vind en vaker wil doen. De meerwaarde van de studenten van Sint Lucas voor ons ligt hem in dat wij daardoor extra ruimte hebben om met klanten een experiment aan te gaan waar een klant misschien niet meteen voor durft te kiezen. Aan de andere kant werkt het ook andersom. Doordat er veel studenten bij ons langskomen, maakt ook veel meer mensen kennis met de technieken die wij gebruiken. En dat is ook heel belangrijk. Op school heb ik tijdens Interaction Design, het keuzedeel, geleerd hoe ik eigenlijk de website van begin tot eind kan designen. Dus dat heb ik meteen toegepast op de website van Dutch Road Media. Een stagiair is bij ons in principe gewoon onderdeel van het team, maar we gaan er natuurlijk niet vanuit dat hij alles al weet. Dus de specifieke kennis over augmented reality of volumetric video, dat leggen wij gewoon zelf uit. Het allergaafste project dat ik tijdens de stage heb gedaan is eigenlijk het eerste project dat ik heb gedaan. Hierbij moest ik normale plaatjes die al in de applicatie stonden vormen in 3D. We vinden dat iedereen een stageplek verdient en dan kom je vaak de leukste studenten tegen.